Wij zijn Luister. Wij vertellen luisterverhalen. Muzikale verhalen over bijzondere mensen en bijzondere gebeurtenissen. En ja, Nicky Holtken is op zijn minst een bijzonder mens te noemen. Hij heeft een bijzonder leven waar wel een boek over geschreven kan worden. Maar vandaag ben je 35 jaar geworden. Gefeliciteerd. Het boek is echter nog lang niet compleet, want er komen nog heel veel mooie hoofdstukken bij. Je groeide op bij Opoe, waar jij na de scheiding van je ouders samen met je vader woonde. Jouw band met je Opoe-bedje is dan ook heel intens. Als kind wilde je altijd al in beweging zijn. Dus je sportte heel graag. Voetballen bijvoorbeeld, om te kunnen rennen. Maar vanaf je 10e jaar kon jij ook je energie kwijt in het kickboksen. Daar had je ook de mogelijkheid om jou helemaal af te reageren. Zoals je het zelf wel eens zegt. Je was een echte wilde. Wild thing, you make my heart sing. You make everything go now, my wild thing. Well, wild thing, I think I love you. Met je 17e begon je weer met kickboksen. Nadat je je een aantal jaar hebt laten afleiden door al die dingen waar een puber zich door laat afleiden. Je vader, Graat, en Opoe Betje hebben best wel wat met jou afgezien. Je rentree in het kickboksen was niet onverdienstelijk. Je haalde de ene titel na de andere en je bent in totaal zelfs 7 keer wereldkampioen geweest. En heel Nederland leerde Nicky Holtken kennen. If anybody asks you who I am, just stand up tall, look them in the face and say, I'm that star up in the sky, I'm that mountain peak up high. Hey, you made it, you're the world's greatest. Maar de mensen die jou echt kennen, het jongetje achter de kickbokser, dat zijn er maar een paar. Bijvoorbeeld Graat, jouw vader Nicky. Hij is zo trots als een pauw op jou. Hij is echt onderdeel van jullie gezin. Hij komt elke dag wel een keertje langs om mee te eten. En hij staat altijd paraat om te helpen als dat nodig is. Zo past hij op de kinderen als jullie voor een gevecht in het buitenland zitten. En Graat en Nathalie zijn ook echt twee handen op één buik. En Opoe Betje, oftewel mam. Zij is de verpersoonlijking van warmte en liefde voor jou. En van de allerlekkerste griesmeelpudding van de hele wereld. Bij haar was er altijd voor jou een thuis. Een warm nest waar je altijd welkom bent. Graat, Opoe en opa hebben enorm veel gedaan voor Nicky. En hij kan jullie daar niet genoeg voor bedanken. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. Het is ook heel bijzonder dat vandaag Nicky's zusje, Santana, erbij is. Ondanks dat jullie elkaar niet zo vaak zien, is jullie band heel goed en intens. Ze is net moeder geworden en ze heeft de kleine Sophia gewoon meegenomen.
Als klein jongetje kwam Nicky bij Chef boksen. Maar toen had hij nog niet in de gaten wat een leuke meid Nathalie eigenlijk was. Totdat je haar die ene dag, zo'n 14 jaar geleden, in discotheek Time Out beter leerde kennen. Ze was niet alleen een mooie verschijning, maar jullie klikten ook ontzettend goed. De vonk sloeg over. Want het voelt voorbestemd dat je bij me bent. Het heeft zo moeten zijn. Ik viel voor jou nog sneller dan een heartbeat. Je kon toen nog niet weten wat dat voor jou zou betekenen. Maar na een half jaar was het voor Nathalie duidelijk dat zij haar leven met jou wilde delen, Nicky. Vanaf de B-klasse zijn jullie samen gegroeid naar degene wie je nu bent. Jullie hebben samen zoveel ups en downs meegemaakt. Maar dat heeft jullie band alleen maar sterker gemaakt. Nathalie is jouw steun en toeverlaat, zowel privé als in je carrière. Zij staat werkelijk altijd voor jou klaar. How many times do I have to tell you? Even when you're crying, you're beautiful too. The world is beating you down. I'm around through every mood. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind. 'Cause all of me loves all of you. You're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning. Nicky, jij ging steeds vaker trainen. En voor Chef voelde het alsof hij zijn gewenste zoon had gekregen. Naast zijn drie lieve dochters. Voor Chef was jij echt een geschenk uit de hemel. Chef is voor jou dan ook veel meer dan een schoonvader. Veel meer dan een trainer. Eigenlijk is hij jouw beste vriend. Hij houdt je agenda bij en hij regelt alles voor je. Het leven van Chef bestaat uit boksen en uit Nicky. En Nicky, jij vertrouwt Chef blind. Samen met hem kun je de hele wereld aan. Pak maar mijn hand, stel niet te veel vragen. Je kunt niet als enige de wereld dragen. Pak nou maar mijn hand, laat mij de weg wijzen. Er is geen probleem als je keer op keer jezelf wilt bewijzen. Je kunt het niet alleen. Er zijn zoveel momenten in jullie leven geweest die in je geheugen staan gegrift. Zoals het moment dat je Yuri Mes knock-out sloeg in de Amsterdam Arena in 2007. Maar het allermooiste moment van je leven was toch echt wel toen je wereldkampioen werd in Tokio. Al jouw opoffering werd beloond. Jouw droom kwam uit. Daar, in die ring. I took the chance, fought every game, to taste the sweet. I faced the pain. I rise and fall, yet through it all, this much remains. Give me one moment in time when I'm more than I thought I could be. When all of my dreams are a heartbeat away and the answers are all up to me.
Maar toen keerde het tij. Je verloor 3 keer op rij. En je verloor het geloof in jezelf. Je dacht, ik ben te oud. Ik kan het niet meer. Je motivatie verdween. Als sneeuw voor de zon. Nathalie en iedereen om je heen probeerden je te helpen en terug sterk te maken. En dat lukte redelijk. Maar toen kwam de mokerslag. Chef werd ziek. Het noodlot hield niet op en het leek alsof de wereld onder jullie voeten wegzakte. Samen als hecht gezin hebben jullie de vechtmodus opnieuw aangezet. En samen met Chef hebben jullie geknokt en gevochten om deze ziekte te overwinnen. En dat is gelukt. De zon ging weer schijnen. En er kwam weer hoop en positiviteit terug in het leven van jullie allemaal. And we can build this thing together, standing strong forever. Nothing's gonna stop us now. And if this world falls down around us, we'll still have each other. Nothing's gonna stop us. Nothing's gonna stop us now. Het hele team haalde opgelucht adem. En toen kwam er ook nog eens dat fantastische contract van One erbij. Afgelopen oktober heb jij je grootste contract van je carrière getekend. Mede dankzij Roy. Die ook dit contract weer tot in de puntjes heeft nagekeken en waterdicht gemaakt. En jouw eerste wedstrijd voor One heb je op overtuigende wijze gewonnen met een knockout. The Natural is back. En hoe? It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. And it's feeling good. Nikki, jij liet je inspireren door onder andere Jean-Claude Van Damme, maar ook door Sylvester Stallone. Een wijze les van hem die jij in je moeilijke periode heel goed kon gebruiken, heb je ter harte genomen. It's not about how hard you can hit. It's about how much you can take. And keep moving forward. That's how winning is done. Die laatste periode heb jij dat stukje in jezelf naar boven kunnen halen. Precies toen het nodig was. And then a hero comes along with the strength to carry on, and you cast your fears aside, and you know you can survive. So when you feel like hope is gone, look inside you and be strong, then you'll finally see the truth that a hero lies in you. Je besloot, na die 3 verloren partijen, eerst om te gaan boksen. Ron en John die trainen jou om je boksskills te perfectioneren. En dat ging eigenlijk supergoed. Maar het kickboksen bleef knagen. En je besloot toch om terug te gaan. Je ging trainen met Nout. En daar ontstond meteen een ideale klik. Nout ging mee naar Jakarta. En het resultaat spreekt vanzelf. Naast Nout zijn ook Maarten, die de krachttraining doet. En Johan, die jou heerlijk kan losmasseren voor een wedstrijd. Super waardevolle aanvullingen. Dank jullie wel allemaal voor jullie aandeel in Nikki's superteam. Hey brother. There's an endless road to rediscover. Hey brother, do you still believe in one another? Oh, if the
sky comes falling down for you. There's nothing in this world I wouldn't do. Iemand die vanaf dag 1 in jou heeft geloofd, is opa Tommy. Jaren aan een stuk reed hij dag in, dag uit met jou naar de training in Breda, zodat jij kon slapen. De uren die jullie samen hebben doorgebracht zijn ontelbaar. Opa Tommy is jouw allergrootste fan. Hij vliegt op zijn leeftijd mee de hele wereld over om zijn Niki te zien schitteren. Niki vindt dat fantastisch. En Tommy, hij wil je daar heel erg graag voor bedanken. You just call out my name. And you know wherever I am, I'll come running to see you again. Winter, spring, summer or fall, all you have to do is call, and I'll be there, yes I will. You've got a friend. Ook Wilma mag in dit rijtje niet ontbreken. Zij is heel blij met Niki. En zij past met liefde op de kinderen. Zeker toen ze nog zo heel klein waren. En Niki en Nathalie naar het buitenland moesten voor de wedstrijden. Maar de laatste jaren gaat ze heel graag mee. En vangt graad het thuis op. Wilma, jij bent onderdeel van het team. Je staat altijd klaar voor Nathalie en Niki. Je cijfert jezelf weg om het hen zo goed mogelijk naar de zin te maken. Nathalie wil jou bedanken, Wilma. Voor alles wat je doet. Jij bent echt een hele grote steun. Elke dag die lach. En soms misschien een traan. Jij bent echt met iedereen begaan. Rust staat altijd voor me klaar. Voor alles wat jij doet, ben ik dankbaar. Jij bent een engel zonder vleugels, degene die ik vertrouw. Je hebt geen besef hoeveel ik van je hou. Niki, jouw kinderen zijn jouw grote motivatie. Je wilt hen graag al die dingen geven die jij zelf in je jeugd nooit hebt gehad. Je bent zo trots op jouw mooie, lieve dochter Willisha. Die speciaal voor jou bij opa Wilma gaat slapen. Als jij je aan het voorbereiden bent op een wedstrijd. En jouw zoon... Dat is werkelijk een kleine kopie van jou. Hij gaat als een speer en jullie hebben grote plannen met hem. Maar jij, Niki, jij bent Geraldo's grote voorbeeld. Jij bent zijn held. Ik heb dezelfde ogen en ik krijg jouw trekken om mijn mond. Vroeger was ik driftig. Vroeger was jij driftig, maar we hebben onze rust gevonden. En we zitten naast elkaar en we zeggen niet zoveel. Voor alles wat jij doet, heb ik hetzelfde ritueel. Papa, ik lijk steeds meer op jou. Het is eigenlijk niet in woorden uit te drukken hoe trots jouw kinderen en je vrouw zijn op jou. Je kunt altijd rekenen op de onvoorwaardelijke steun van Nathalie en jullie twee lieve, mooie kinderen. Jouw gezinnetje staat achter je en is super trots op jou. Trots op jou. Ik vergeet het soms te zeggen, dus doe ik het nou.
trots op jou. Drie woorden die vertellen dat ik van je hou. Zoveel van jou, ben trots op jou. In alles wat jij doet, geniet ik zo van jou. Ben trots op jou. Iemand die ik nog in het bijzonder wil benoemen, is Leon van Hout. Jij bent Nikki's hoofdsponsor. En in al die jaren ben je uitgegroeid tot een echte vriend. Wat jij voor Nikki en zijn gezin gedaan hebt, is met geen pen te beschrijven. Je staat niet graag in de belangstelling en je wilt er ook nooit over praten. Je wilt niet bedankt worden. Maar zonder jou had Nikki er altijd naast moeten blijven werken. En Leon weet dat je altijd op hun vriendschap kunt rekenen. Waar dan ook. Op welke manier dan ook. You can count on me like 1, 2, 3. I'll be there. And I know when I need it, I can count on you like 4, 3, 2. You'll be there. 'Cause that's what friends are supposed to do, oh yeah. Maar Leon is zeker niet de enige sponsor van Nikki. Hij mag zich gelukkig prijzen met meerdere sponsoren die hem ondersteunen, die het mogelijk maken wat hij allemaal doet. Het is bijna onmogelijk om de sponsors voldoende te bedanken. Nico Sport, Marché, XXL en autobedrijf Tommy Weber. Nikki zou niet weten hoe het zonder jullie zou moeten. Thank you for being a friend. Travel down the road and back again. Your heart is true, you're a pal and a confidant. Alle trainers, alle sponsors, de hele familie, iedereen hier aanwezig. Jullie zijn allemaal onderdeel van deze bijzondere reis die hij maakt. Nikki Holtzken, The Natural.